Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. Goejoen, welkom bij het Scootjesjournaal. Joert vanuit de haven van de Lemmer. En het is Joert Diet Zien van het SKS kampioenschap. En de winnaar, editie 2016, is bekend. Morgen komen alle 14 scootjes nog in actie bij Snits. Maar dat zal een hele lange, grutte ereronde worden van Douwe Visser en zijn bemanning. Want Douwe Visser, hij is Joen, mijn gast, hij is de nieuwe kampioen bij de SKS. En naast hem, Sippie Tichelaar, jarenlang verslagjouster bij u op de radio van het Scootjesjournaal. Welkom, beiden. Eerst geven we toch even de Lemmer in, maar dat wie het meer waar op een Lemmer. De Lemmer leidt aan de Isomar en het is een van de meest bekende watersportplakken van Nederland. Het is trouwens ook het jinnige plak dat we bij de SKS 2 keer zielen. Verder kennen we de Lemmer vooral van Rintje Ritsma en Epke Zonderland. Maar ook regisseur Pieter Verhoef en spindokter Jack de Vries komen van de Lemmer. Het meest bekende bemanningslid op het Lemster scootje, dat is Beert Boomsma. Het laatste succes van de Lemsters, dat jarret alweer van jochetje 88. Dat zal ja, Jelle wees bezig. Ken door, Jelle de Switter. Jelle Rijenga. Hey, Jelle de Switter op Lemmer hier. En Jelle Rijenga, dat is de weer de heid van Alco, de skipper van het Jereveen. En de heid van Dirk Jan, de skipper van het Jouwste scootje. Vlinier is hier 2 keer zield. De eerste keer wie de wees van de Jouwer, de tweede wedstrijd was woen troch Snits. Maar waar wint er Joert? Hier, op de Lemsterbaai. De Lemmer. 100% zeker weten. Nou, hij wie uitjoegen, maar dat zullen we aan zijn Sjen op de brege wachter van de Lemmer Geliek rijdt. Nou, we allereerste lokweesje met het kampioenschap 2016. Ja, het koe alweer, hier is er van de morgen ik al een beetje rekken mee houden, dat het alweer misschien wel slagjes doen. Ja, natuurlijk. Je hoopt erop. Hè? Want dit is, zoals Greg zei, dit is voor het ultieme kampioenschap. En natuurlijk als je hier kampioen wordt, dan krijg je op snelheid heel vrij zielen. Dus je hoopt er wel op. Maar ja, je hebt geen zekerheden. Hè? Nee, die zekerheden die binnen natuurlijk net in het leven. Sippie, de terjochte kampioen, in elk geval ja, de meest constante. Het is die minste race wie een plak size. Ja, en ik denk het wel zeker. Dat plak size, dat is natuurlijk net volle. Hè? Dat gebeurt net vaak. En natuurlijk 4 keer woen, hè? 4 keer doen. En nou, dat is natuurlijk geweldig. Dat zaait wel wat. Dat zaait wel wat. Dan ben je terug de kampioen. Absoluut, absoluut. Ja. Een verste rubriek in dit programma is zelfs Arjen Bosselaar. En ik Arjen Bosselaar ja, in het feest. Dat kan het missen. Ja, Arjen, ik sta hier. Nou ja, je kan op een dag als Joert eigenlijk maar op 1 plek staan. En dat is bij de bemanning van de Snekerpan. En die ben Joert kampioen worden. En jongens, hoe blij ben we daarmee? Nou, de sfeer zit er al lekker in juist wel, dus ze was nog even verder in doeken. Ja, dat wordt Joen ontlet het feestteam. Want ja, morgen moet er natuurlijk nog wel zield worden. Ja, gematigd. Hè? We met de morgen net helemaal als een doedelzak rondzielen natuurlijk. Dus, Maar je zat toch wel een feestje vieren? ja, zeker. Neem ik aan. Ja, zeker. Maar, Noem ja, goed, we morgen voor eigen publiek met week bevaren. Dus het gaat een beetje maar hand er maar op. Wordt dat een ereronde? Nou, ze viel het in ieder geval. Hè? Nou, we hopen dat er ook nog een beetje een leuke uitslag bij zit zelf. Maar goed, het viel wel. Het is wel heel ontspannend. Ja. Het is goed dat er ik maar niet kan zijn, het is altijd een goede wedstrijd voor u. Ja, dat maakt het eigenlijk net uit. De uitslag maakt het eigenlijk net uit. Nee. Hey jongens, werd winners binnen, ben ik verliezers. En we gaan eventjes waarom. Nou, hoe dit kampioenschap daar staan kwam eigenlijk. En we bouwen het stadig gewoon op. Want van de morgen wie we bij de meters, want die hebben we juist natuurlijk gigantisch lezen litten. Hoe gaat het met Harm? Ik geloof het hele meterklikje wat achterin ziet. Ja, dat wie zonde. Ik hier nog even. Ik heb al Leeuwarden aan het vechten geweest. Ik heb bij Johannes aan het vechten geweest. Ik heb met Huizeman aan het vechten geweest. Ja, op zich is het wel heel gezellig. Maar ja, het smiet niks af. 14e. Ja, dat wie ontzettend teleurstellend. Klassement voort. Ja, ik dat erbij. Nou ja, we in de koppen mooi bij. En we hebben een mooi zield. Alleen wat op laatst proberen, dat pakt al je verkeerd uit.
Nou ja, dan ben je net begint er eenmaal in te zeuren. Ik heb hier een aan een interview. Ik zei, nee jongen, ik kan alleen de schuld bij mezelf delen. Het is een censuur wie het, hè? Ja, maar dan heeft emotie in de beelden zitten en dan ben ik gewoon lullig op diezelf eigenlijk. En ja, die jongens dachten best, maar ik ben de eindverantwoordelijke. Ja, en ik heb toch verkeerde keuzes maken. Gaan naar de wedstrijd. Nou, dan moet je net verhaal op een oor. Dan moet je naar jezelf zien en dan moet je er geen pest bij hebben, want dan is het helemaal lullig. Het was heel slecht door de start weg en alles wat we in de eerste slagen deden was verschrikkelijk mislukt allemaal. Het was een hele skifterige wien. Nou, op een gegeven moment krijgen we een aanvaring door de domme schuld. En dan met de vrouw van boord af, ja, met de Zuidwesthoek en dan met de vrouw van boord af, want die krijgt helemaal tegen het hoofd aan. Ja. En zij is toen naar het ziekenhuis gegaan. Ja. En wat is nou de diagnose? Ze had volgens mij wel een lichte hersenschudding nog, maar ze doet voor de rest niks broken in het gezicht of dat soort dingen. Het is wel wat opzet, maar dat weet ze aardig te camoufleren met wat make-up en spul. Dus, watervast? Nou, waarschijnlijk wel dat ik dit zo zie. Ja, wat de vraag is, zielt ze het dan ook mooi? Ik heb geen flauw idee wat ze gaat doen. Dus als ze aan boord stapt, is ze welkom. En als ze aan wal blijft, is ook heel begrijpelijk. Maar dat is haar eigen keus. Gisteren met de jongens even lekker aan het hachelen geweest. En ja, nogmaals, ik ben zelf aan het hachelen. Even... Is dat een oorwoord voor bier drinken? Ja, misschien al. We hadden lekker bij elkaar zitten en ik ben juist het Junike even fut geweest, even met de vrouw even een hapje eten. Nou, letter even in het feest. Nou, dan kwamen er wat mannen in. Ik nou een hoerenwolf, ik denk ik ben een hoesta. Ik ga lekker slepen, jongen. Geen Jury van Gelder praktijken? Nee, ik werd net naar huis gestuurd, dat is geen probleem. En alleen vandaag, het is een klote dag qua temperatuur en we krijgen een stevige wind. Maar kleer, daar maakt ze ons kleer voor. En wij zullen strijden voor de laatste punten die we nog hebben. Ja, dit wie alweer van der Moon, Pieter Meter, heeft natuurlijk lang mooi die nog om een podiumplak. En dat heeft Juster dit helemaal zitten litten, hè? Juster heeft zitten litten, maar Joet ik. Joet gaat ik helemaal net. Dus weet dat terugkomt, ik heb geen idee. Maar ik hier echt volle meer verwachten van Pieter. Ja. Zeker. Ja. En je bent eigenlijk elke dag ben je maas even heel betiet op het wetter. Vaak als eerste. Joet net. Van de eerste, ja. Ja, Joet net. Nee, maar wie hoort überhaupt genieten op het wetter vanmorgen volgens mij. Maar je let er nooit op oren, zei je hem altijd. Nee, dat heb ik sowieso net, maar ik wel even de reden daarvan. Nou, je hebt al 3 dagen maar hele Huddewien shield. Dus dan is alles wat. Normaal moest heel vaak schakelen van Huddewien naar lichtwater of omgekeerd. Dus dan moest elke keer de schipper even naar je te plak lezen. Het zou er een beetje hoors op. Dus dan heb je wat voorbereiding nodig. Maar nu heeft elke dag maar dezelfde windkracht met shield ongeveer. Dus dan is dat wel aardig te plakken. Dan bent nog een paar vitaliteit. Vlak voor de start even hebben we een delhand, een paar liedse aangrepen bij verhoren. En dan ben je eruit. Ja, wie is zenuwachtig van de morgen? Nee, totaal niet. Nee. Totaal niet? Nee. Nee, want wij hebben hier een voorsprongje. Nou, als je gewoon goed zielen, dan kan je dat beet houden of een beetje inleveren. Nou, dan hier het op snit uitvochten worden. Dus ja, je kan wel zenuwachtig worden, maar dat helpt je net. Dus, nee, dat is wat dat betreft een stuk verloren bij 24 hier in Amsterdam. Nee. Ja, dat is kwijt. Nou, laten we dan maar gauw naar het wedstrijdsverslag, jongens. Want het liep het wel jest hier in de baai van de Lemmer. Er zit een hele stevige west-zuidwestenwind. Krijgt 4, ontkrijgt 5. En dat bij een temperatuur van om de 16 graden hinnen. Maar om 10 uur 2 gaat de wedstrijd toch echt los. En binnen alle eigen rjochten op de nummers 1 en 2 van het algemeen klassement. Snits en Jennewoord. En direct uit de stad is duidelijk dat Douwe Visser met de Snekerpon weer zijn eigen plan loopt. Je kiest er van een slag over het bakboord. Hier hielendal links in beeld op ziek naar de goede wienvlaag. Maar is deze route wel de goede kar? Dat is de vraag. In een heel lang cruiserek op waai naar de eerste tonne. Hier aan de orenkant van het veld davert Asen de Jouwer, de oortredend kampioen, voorbij. Sil Dirk-Jan Rijenga Joet als zijn eerste Dijl-winning pakken. Het bin alle jaar vragen. Vragen dat we Asen een antwoord op krijgen. Dit is Jennewoord. Gerrit Pietersma kiest Krek als de Jouwer van een slag bij de Diekdel. Maar liek het nou al terrein te verliezen in het eerste cruciale cruiserek naar de eerste tonne toe. En dan zien we hier Asen de eerste tonne. Waar is de nummer 1? Het is Oppenij Snits. Het is weer Douwe Visser. Hij is in topvorm hier in de Lemsterbaai. Had een superstart. Komt als eerste om de Boppenwiens tonnen. Op de tweede plak leidt net Jennewoord. Het is een strijd tussen Grauw en de hele mannen. En die jouwen maar net een heel soort romte. Het is een tuut. Het
wordt alweer heel spectaculair bij die eerste tonnen. En waar is dan Gerrit Pietersma? Gerrit Pietersma is pas op het 8e plak. Pas op het 8e plak. En Jenne wordt met meerdere scootjes rond te Jan. En komt als verdeerd te lezen in een griebus van scootjes. Maar nou al meer als een minuut achter staan op Douwe Visser. En die moet hem dus krekklien als juster weer heel naar voren te verrotten. En dat zal wel regen worden, want hier zitten de Jenne Worst vast onder het scootje van de Zuidwesthoeken. En in het Vaderwiense rek kan Snits heel nog vrij zielen. En had het alle romte om de vastsprong uit te verruitsen. Ja, en toen wie eigenlijk, Sippie, het kampioenschap eigenlijk al beslist. Ja, toen wie het al. Want Jim roemde uit. En Grauw zit er dan vlak achter. Maar die kon dat lang net. Als Jim in geval is, dan komen ze er nooit meer bij. Tenminste, na hem de goede slagen doggen. En ja, dan is in wezen weer het al duidelijk. En Jenne Woord... Ik vind het wel interessant nog. Van Jim zochten dus het startskip. Wil ze een heel soort scootjes. Die zochten kreeg de Polderdiek. Waarom toch niet Jim dat bij het startskip gunstiger weer? Nou, het weer net gunstiger, denk ik, ja. Maar Dat pakte wel heel goed uit. dat pakt wel goed uit, ja. Maar ik denk meer omdat het rond te weer, als dat het nou echt een goede slag weer. De historie zei dat als je de lijn laat er meestal wel redelijk verdelig in beneden. Bouke die laat er een aardige startlijn in. Zodat je de hele breedte start te kennen. En die dik, die zeedik, die polderdik, die is altijd aantrekkelijk om daar roesteren wat onderlangs te varen. Maar zuidwestenwind, die pakt altijd heel erg op. Dus dat met 2 redenen waarom we daar eigenlijk wel heen was. Nou, dan wordt het er heel druk. En daar woont met elke heen. niemand heen, ja. En toen zegt dus dat Jenne Woord, die ging er ik heen. En die ging door weer omheen. Ja. En richting Stadskip. Ja, en die bleven toen een beetje in het midden hingen. Want toen wie het ik zo'n beetje de start. En dat wie uiteindelijk finest. Ja, we kunnen nog Want even er is een heel zien, soort dat is lijst. echt een griebus daar bij die eerste tonnen. Is een heel soort Het zijn wel mooie beelden zelfs. Het is mooi om te zien, als je dus het schip die beneden starten bent, die komen alle tegelijk bij die bovenmooi aan. Hè? En dan gaan ze elkaar gevangen. Maar en daar just Jenne Woord nog niet eens. Nee. Dus Is dit dan een gok? Wat je doggen? Jenne Woord zit achter u zo, een beetje achter. Die komt er nog dadelijk op sturen, komt hij erbij. Ja, dat komt er aan. En die draait in die kluwen die er op bak wat aankomt. En dat hele schip, dat hele schip wat er op sturen wat aankomt, die draait in die kluwen die er op sturen wat verder uit is, uit de start bij en over bak wat beton aankomt. Dus alles komt dan tegelijk. Maar is het nou een gok? Dat je zegt wij doggen het Ja. en de rest het al even toos? Ja, dat is zeker een gok. Hè? Wij kiezen haast altijd voor zekerheid. Dus dat is stiet vast. Hè? Dus zekerheid in de zin van geen ervaringen en dat soort gedoe. Waar gewoon door protesten of te betierde staat is gedwongen door een oor die omheen stuurt. Dus dat is op zich wel een keuze. Maar of die bovenboei, hè, de onder de winstje staat of de bovenwinstje staat, of die goed uitvallen zal, dat is altijd een gok. en er was een beetje dwongen dus, omdat het er heel Heel vol druk is, ja. En dan Ja. kiezen wij dan toch voor de ruimte. Nou ja, en die voelt nou heel goed uit. Maar die gelijk goed als omwijzen kennen dat de wien op het moment van starten, hè, op het 10 minuten, op het startschot, een liebetje zuidelijker worden weer, dan hier het helemaal verkeerd in. Maar nou wordt het heel. En dan moest je achter die hele kluwen Dan om. staat er de hele kleur langs. En dan best naar een met de bovenmoei. Zo simpel uit. Dat wordt in 3 minuten dat beslist. Dat ben prachtig om een minuut of jouw minuut nog langer te duren. Maar dat draait de hele wedstrijd uiteindelijk om. En dan show je achter en dan showst je dus dat Jenne Woord op het 8e plak leidt en dan... Toen wij die bakbeslag aanmaken en op stuurbedrijf naar de start staat, toen kwam Janne Walter ik op stuurbedrijf achter u jongen. Dat ik eerst die jongen, die zit achter wat schepen verschillen. Ik verrek, zit achter u. Dit is best beteerd. Maar dat zit in die minuut daarvoor dat wij een hele beetje rommel kregen. En dus een beetje minder. En toen konden we ervoor draaien. En dan zien we erachter langs. Dat werd dus de wedstrijd beslikt. Ja. Dat hebben we de wedstrijd beslist. Wil ik niet vinden, maar het wedstrijdverslag. Met jullie goed vinden. Want we maken even een sprongje van goed en jelle oeren in de wedstrijd. Snits is alweer bij de Boppenwiense tonnen. Maar Douwe Visser die krijgt ondertussen wel concurrentie van die oren Douwe Visser. Douwe Visser van Grauw. De 2 Douwers die lieken Joer te strijden om de die-oerwinning. Maar het gaat vanzelfs ook om het klassement. Jennevoort mat naar voren ta. Gaat ook naar voren. Al moet er heel hut van werken worden. Hier is Gerrit Pietersma in een full duel met Berend Mink. Hij kiest in Jennevoort een scootje krekt van de hele mannen stekken. En hier pakt er dan het 8e plak waarom. Maar dat is nog hield hij net genoeg om Snits van het kampioenschap uit te houden. Daarvoor moeten ze echt in de top 3 zielen. En onder wie ons wordt het skierder hier in de Lemster bij. Simmer in Friesland in optima forma, zo'n je deze kinderen. Maar voor de skippers wordt het er al hier net makkelijker op. Want de ton, die ben hield die dregen te sjen. Maar er zal hier geen enkel probleem voor Douwe Visser. Want hij leidt nog altijd
op kop. Ja, dan wordt liek het te profiteren van de buien die door de markt giezelen. Want Gerrit Pietersma had de wien even goed in de zeilen en maakt het een opmars van het 8e naar het 6e plak. Kan het dan misschien nog, denkt Gerrit Pietersma zelf. En hij Grauw komt heel die dichter bij Snits. Hier lezen ze boord om boord in het kruisrek. Soerdouwe Visser misschien nog zenuwachtig worden. Het antwoord is nee. Het is echt net nedig. Want er komen net weer een heel soort wisselingen in het veld. Jenne wordt vrot en zielt ik helemaal net een minder wedstrijd. Maar ze komen maar net echt naar voren ta. Jenne hield hij op het 6e plak achter broer Jeroen Pietersma van Drachten. En het kampioenschap is dan gewoon hier beslikken in de Lems erbij. Want Douwe Visser pakt met zijn 4e die-overwinning ook het kampioenschap van de SKS 2016. Ja, Douwe, wanneer wist je van, ja, dit keer net meer mis? Nou, ik ben altijd even denken van een zandloper heb ik op een del. Dus ik denk in de tweede keer dat wij de zandloper helemaal hand hingen en toen op mijn boven gingen. Dan kwamen er rond tussen de nummers in. Waar Douwe van Grauwen en ik zitten vlak bij elkaar. En dan ziet er tussenin het volgende schip zit aardig rond de 100, 200 meter. Nou, ik denk al, ik als voor Gerard er nog een stukje wat in, die afstand kan hij niet meer op brug. En dan bist ontel. Ja. 2, 3, 4, 5. Hij leidt op 6. Hij leidt op 6. Ik zei, en als je 6 bent en dan lijst hij 200 meter van elkaar, dan stelt het nog niks voor. Maar het lijnt nou haast wel raak uit elkaar, zeg maar. Dus dan best redelijk zeker. Redelijk safe. Nou, even voor de meisjes thuis. Even de uitslag op kaart. Zat hij hier dus op een lemmer. In Snits, 2 Grauw, 3 de Lemmer, 4 de Jouwer, 5 Drachten, dan Jenne Woord, Starem, 8 de hele mannen, het Jereveen, Akrum, Ljouwert, Woordzijn, Langwaar en Huzum. En dan pakken we het algemeen klassement. En dan zien we dus dat Snits de nieuwe kampioen is, de opvolger van de Jouwer. In Snits, 2 Jenne Woord, 3 de Lemmer. Ja, het tweede plak is eigenlijk zo goed als wist. Plak 3 is nog wel heel spannend. Maar de Lemmer op 42, Grauw 43,9. En misschien Drachten ik nog wel maar 48,9. Zo is Akrum, die moet behoorlijk zakken. Zo'n Starem, de Zuidwesthoeken van Auke de Groot. 8 de Jouwer, 9 Langwaar, 10 Drachten, 11 de Ljouwert, 12 de Jereveen, 13 Woordzijn en 14 de Huzum. Wat denk je? Dat moest wat zeggen. Nou, Grauw en de Lemmer, dat is wel heel spannend nog. Want die zitten heel dicht bij elkaar, hè? Ja, dat is absoluut nog net in die. Nou vind ik wel dat Albert, die doet het hartstikke goed de laatste dagen, hè, die broer. Dat is heel op het Lemse scootje. Ja, op het eigen wetter. Doet hij dat, ik wat? Is dat speciaal voor hij, dat die broer nou op een tweede plak leidt? Nou, het is de wedstrijd net, maar nou, en vind ik het natuurlijk wel prachtig. Dat, ja, zeker. Ja. Als het net winnen is, dan niet meer maar. Uiteraard. Ja, nee, het is zo mooi geweest dat we met Douwe en met Albert en met ondergetekend nog een keer met je trein op het podium staan is net natuurlijk. Dat is wel helemaal prachtig. Het zal wel nooit bereiken, maar dat... Een mooi familiefeestje. Ja, een soort familiefeestje. Een soort voor één keer. Hè? Voor één keertje. Ja. Dan nog volle meer familie. Die zit nou bij collega Arjen Bosselaar. Want nog altijd in het feest, denk ik, hè Arjen? Ja, ik sta hier nog altijd bij Snits. En ja, een van de man die mede verantwoordelijk misschien wel wie wat succes, stond je naast mij. Erik Kort, adviseur. Louis is de nieuwe adviseur, hoe wie dat? Als je kijkt naar de resultaten, dan kunnen we natuurlijk niet... dus dat is supergoed natuurlijk, ja. Want ook komt uit de Section Kwadraat, kennen we die vooral van. Hoe is het dan op zo'n scootje? Ja, dat is echt heel wat anders. Hè. Wij zitten normaal gesproken in de 6 kwadraat met z'n tweeën. En nu zit je echt met een heel team. En in de 6 kwadraat dan stuur ik ook, dus nu zit ik er echt naast. Dus het is, dat is wel heel wat anders. Ja, dus ik zit ernaast. Wat doet een adviseur eens? Ja, dat weet ik ook niet. Weet Douwe het wel? Ja, dat hoop ik, ja. Nee, vooral bij de start bepaal ik waar we starten. Hè, dus de plek op de startlijn. Dus dat bakboordslagje Joert, dat wie die niet deed? We wouden graag wel wat bovenin starten. Het was een kort kruisrak. En je moet maar afwachten of je over stuurboord er voorlangs kan komen. Nou, dat lukt misschien 1 of 2. Maar nu lukte het gelukkig niemand. En kwamen we meteen als eerste bij de boei. Ja. Nou, ziet er vandaag nog een speciaal tintje, jongen. Want die broer, Thijs, die is adviseur op Jannewaard.
Ja, dat maakt het wel extra speciaal natuurlijk. Ik verlies vaker dan dat ik van hem win. Dus ik dacht van, dat gaat me vandaag niet gebeuren. Nee, dat is natuurlijk gekheid. Maar hartstikke mooi natuurlijk om tegen hem ook te varen. Ja. Nou Arjen, die jest het. Je hebt toch misschien wel het geheime wapen. Ik weet niet wat Douwe er zelf van denkt, maar... Dat keer vreet je, Arjen. Erik Kort, hoe belangrijk is die adviseur? Nou ja, elk bemanningslid is belangrijk. Hè? De skipper ken ik zonder een goede bemanning. En als een adviseur geen goede skipper naast hem heeft of geen goede vakkennet voor hem, dan heb ik geen druk maar als de zwurderman niet goed functioneert, dan kan ik niks. Dus Hij komt uit de 16 kwadraat, hè? Ja. En die is echt een topper. Ja, zeker. Ja. Nee, maar hij heeft natuurlijk zijn inbreng. En hij vooral met starten heeft hij heel goed zicht op wat de gevolgen binnen van acties. En, Welke dingen shot hij? Die stoot net shot. Nou, dat is niet zo volle, maar ik ben heel druk met sturen, dus vooral zo'n dagen als nou. En wat ik dus vorig hier ik wel morgen heb, is dat als je heel druk met sturen bezig bent, dan mis je dingetjes. En hij heeft de tijd, hij zit er echt voor om op binnen te zien, dus hij heeft altijd een complete plaatsje. En dan zei hij dat en dat. Ik zou maar draaien als ik jou was. En en meestal doen we dat. Maar dat binnen oormiezings. Ik zou maar draaien als ik jou was. Ja, hij let het altijd. Hij zei het net draaien. Nee, dat let hij altijd aan mij hoor, want ik bepaal uiteindelijk. En ik ben dat ik verantwoord vind. Maar hij jouw advies, zeker. Dat is ook adviseur, no? Ja. Daar ben je adviseur voor. Maar Arjen, hij is natuurlijk net de enige nije persoon daar aan boord. Er ben je nog 6 oren nij, hè? Ja, ik dacht dat is zelfs. Nee, maar dacht maar dat mijn broer weer dan aan boord en dat is dan een oude bekende. Maar zo'n na je verste meisje, ja. En dat is natuurlijk wel heel bijzonder, want dat ben we ooit net zo wend in het scootjesielen bij de SKS. Dat kennen we de IFKS misschien nog wel eens, maar bij de SKS is dat ooit net gebroekelijk. Je hebt vorig jaar evalueerd en dan besluiten je van er moet een verhoring komen. Er komt nog een stapje bovenop, we doen er nog meer aan. En dan, hoe gaat het dan? Want dus er zijn verste mensen aan boord en daar moet er een ploegje uit. Want dan heeft al waarschijnlijk in de holle hoe het hebben. Hoe doe je dat nou als skipper? Want ben nou je vrienden en kennissen. Het ben zeker vrienden en kennissen. Zeker in ploegen die het zien hier ongeveer constant is. Dat we onwillekeurig worden dat ik op de kerst elkaar in het begin totaal net. Dat we de vrienden van elkaar. Ja. En je hebt een heleboel mooie dingen beleefd. We hebben dieptepunten beleefd. We hebben een kampioenschap beleefd. Dus dan groeit naar elkaar. En je precies ik altijd weer vakantie met elkaar. Ja. Vind ik dat een heel begrip. Maar goed, ik ga later dat we na de tijd naar vakantie gaan. Dat dit net als vakantie beschouwd. Dat is al een grote verhoring, hè? Ja. Maar dat was wel bikkelhut wezen. Want nee, dat hoeft niet. Nee, duidelijk. Dat is het als bikkelhut. Maar dan zie je zijn bepaalde bemanningsleden van ik denk dat het beter is dat Sto van boord is? Nee, dat zie ik nooit. Ik vreeg altijd wel wat ik graag wil voor de komende tijd. En ik vreeg dan het commitment van de mensen of ze daarin mee in willen. En soms zeggen ze ja, soms zeggen ze nee. En vorig jaar een heleboel die zijn nee. Maar dan was het alle weekend was er één keer trainen. Ja. En degene die er net in mei ging in? Die kan dan niet meer op sneek afvaren. Nee, dat zijn de regels. Onder andere, ja. En waar maakt zo'n bemanningslid dan onvoldoende? Nergens verder aan. Beschikbaarheid. En toewijding en enthousiasme. Ik zou ook mooi van kennen. Ja. Had ik gewoon 52 weken beschikbaar ben. Nou, zo gek is niet, dat is ongeveer 24 weken. Hè? Maar, Nou, wij beginnen in eind maart, heel maart denk ik er een beetje van nou. We beginnen met de trainen en dat ons goed zit. Nou ja, dat is weekend jongetje 20 ongeveer en we zitten nu in weekend 32. Dus, en nou is het heel nauw rond en nou doen we er eigenlijk niks meer aan. Ja, we zullen nog een paar evenementjes en dan voor de rest bemoeien we er niet met mij in die zin van training. Ja, nee, maar ik vind net samen al je daar stoot erbij op kist. Daar vreest commitment. Daar vreest echt commitment van mensen. En ze moeten dus beschikbaar wezen. Ja. Ze moeten altijd beschikbaar wezen. Dus dat is net samen wat. Nee. Dus dat is eigenlijk is bikkelhut. Nee, duidelijk. Duidelijk. Ja. Is dit de toekomst van het scootjesielen? Dat je gewoon zegt, ik wil eigenlijk de beste vakkenist die er maar is. En ik wil de beste die er het beste... De mensen die bij mij aan boord komen, dat is traditioneel al geweest. Dat ben nooit de beste nergens iemand. Ze komen meestal blanco aan boord. Ze worden opgeleid. Ze worden opgeleid. En ze moeten er de tijd en het enthousiasme voor hebben. En sommigen, kijk eens Erik bijvoorbeeld, maar er zijn nou nog een paar jongens die aan boord, die hebben ik in een 60 kwadraat een opleiding aan. Nou, dat ben wel hele knappe zielen, maar die moeten helemaal het vak van scootjesielen leren. Nou, dan ben ik jongens bij aan boord komen, die hebben helemaal nog niks met zielenhand bij wijze van spreken. Nou, die worden op een gegeven moment die voor scootjesielen. Maar daar is tijd voor nodig, daar is aandacht voor nodig. En daar is toewijding voor nodig.
En dat vreeg ik wel heel nadrukkelijk. Ja. En daar zit ik weinig ruimte tussen. Ja. Ik wil even, maar je hem goed vindt, even naar de verliezer eigenlijk. Ja, of de verliezer. Had je het tweede in het algemeen klassement, Gerard Pietersma. Zijn reactie op het feit dat hij dus nog geen kampioen meer weer kan? Het is verdorie, elke keer voor hier weer de zonde. Of zij ze weer en weer ik zonde. Ik ben nog nooit voor hem geweest in het klassement. Dus dat is wel helemaal balen. Echt, dat hij mishield en hier, dan hebben wij weer wat missetjes erbij. En god, ik zit gewoon elke keer vlak achter hem. Nou, werd hij eerst, dan word ik te wat. Werd hij te wat, dan word ik te red. Het is gewoon net te geloven zoiets. Ja, maar een leerling moet een keer beter worden als de meester. Ja, hij werd al wat ouder hier, dus hij zou net op eens letten, maar van mij hier een heel lange neus. Nee, maar hartstikke bestje. Mooi dat hij mooi won heeft. Nou? Ja, het is een terjochte winnaar. Ja, tuurlijk. Hij had gewoon het schild. Nou, en hij 4 keer eerst. Nou, mooie dag. Prachtig voor hem. En je hem heel goed tweede. Ja, wij hebben goed schild. Dus dan elke keer lichte stapjes. Met lichte stapjes kom ik een heel lang. Dus wacht het ook. Ja, hij relativeert het. Dat is helemaal niet het farm. Nee, als een boer maakt kiespijn. Sportman. Ja, maar ik vind hem geen verliezer. Ze hebben een geweldig schild. Nee. Dus het is gewoon hij hier liever makkelijk kampioen worden kennen. Dus ik vind het gewoon een geweldige tweede. Ja. Is het een toekomstig kampioen? Ja, zeker. Zeker weten, ja. Die mensen die steken er zo'n hoop energie en aandacht en liefde in dat werk. Dus die wordt zeker kampioen. Dus hij had de opleiding bij Dijhoorn en hij zit helemaal in dezelfde lijn natuurlijk. Ja. Alles te verhoren, ja. Alles. En dat is wel eens uiteindelijk wel eens een ekfeest. Feest wat het nou ek is bij hem op het scootje. En daar is nog altijd uw eigen feestneus, Arjen Bosselaar. Ja, ik stooi nog steeds op het scootje. Of nou, eigenlijk op het skip van het scootje. En door Sardes ken ik echt maar van. Wat wie hier de reactie, jongens? Arjen de Boer op het snekenpan. Ze bent er nog net helemaal mee eens. We hebben Henk de Boer al. Ze hebben hier Henk de Boer al. Nou, we zullen even wat mensen opzoeken. Wanneer is de trof? Wanneer toch, nou, dit zit goed? Dan hadden we pas aan boord. Want ze zijn het aan boord wel een keer. Ik denk, maar je ligt nog zelf nog even shit op de telefoon of het echt was is. Dus dat doet het wel even. Wie nog even checken. Het houdt het goed in? Volgens mij houdt het goed in. Nou, we zullen nog even een paar mannen vragen. Want hoe groot is het? Een van de leegste punten scores eer. Hartstikke groot, ja zeker. Maar hoe viel dat? Ja, super. Eerste keer dat ik mij dag. Nog nooit scootjes hield, dus het is helemaal geweldig dit. Ja. Dus misschien toch nog wel een beetje hoop voor Arjen de Boer? Ja. Oké. Maar... we zijn gewoon shirt nou, ik krijg van de man een shirt van de Snekenpan, dus ze hebben mij er als fan bij voor de komende jaren. Maar wat ik nog vraag, want toen komt je hier aan Nij in zijn ploeg. Hoe is dat? Hoe verenigt aan training? Ja, het wordt hier al wel uitlijn en het is volle trainen en dan wordt het, dan leest het op een gegeven moment wel je. Maar de Jerry krijgt toch echt heel goed in die taak zield. Wat houdt dat in? Nou ja, dan hak het gewoon heel goed die, ja. Goed, ja. Nou, dat budget dat er het goed dien heeft. Nou, is dat zo? We kunnen nog even vragen aan Douwe Visser, die zit bij mij aan tafel. Heeft er het goed dien? Nou, jou even een compliment, Douwe. Henk, ja, dat is de beste zwemmer van de hele vloot. De beste zwemmer van de hele vloot. Hey, nog eventjes, want we hebben even een telmest. Dan is nou nog een keer kampioen. Dat is helemaal geen, ja. Eén keer in de trein, je bent ook kampioen. Oké. Ja, en er is iemand die is vaker kampioen. Dat is een prachtig gemiddelde, dat is hoe ik zei ze. Orde Ulbe is overkeer kampioen. Ben je een man van statistiekjes? Nou ja, ik weet dat uiteraard wel. Ik ben net een man van statistieken, sowieso net van cijfers. Ik ben een man van intuïtie en gevoel, maar dat weet ik wel. Ja. Ja, maar is dat wel iets, is dat een streven? Nou, nee, niet echt. Nee. Maar ik vind die mensen hebben in orde tijd leeft en shield. En dat kan je niet meer vergelijken met de vloot en de tijd van nou en hoe er nou shield wordt. Het is nou misschien wel knapper. Ja, wie weet. Omdat het al je volle dichterbij me komt. Ja, dat is zeker. Maar ik weet niet wat die mensen er vroeger van dwaan moesten om te winnen wat ze hebben. Maar wij hebben al materiaal, wanneer dat op is, dan komt er naar je. En die mensen, om je toen te onderscheiden, moest je misschien wel volle meer van dwaan om een knap uitrustskip te krijgen. Geen idee, daar ben ik nooit bij geweest. Dus daar ken je wel een model voor hebben. En Arjen, maar het gemiddelde van één keer in de trein hier lukt het hem niet meer. Dan slag het net, want hij zielt nog maar trein hier. Ja. Dus dan stelt net slagje. Zo wat kan ik zien. Of hij moet erop waarom komen. Zijn zoon die zal hem opvolgen.
En misschien vindt hij het nou zo aardig om gewoon terug te gaan. En Maar de dan is conditie nog wordt heel hier- iets beter, hè? Nog 3 hier en dan hoort hem op. Ja. Want, ik verder direct aan het fjouweren, dus er is nou 1 hier om en dan is het oud rond. Ja. Ja, dan was ik gewoon 3 keer kampioen weer. Ja, dat is wel lastig. Dan is het helemaal wel voorbij. Ja, nee, maar dat is mijn doel net. Nee. Ik wil zolang ziel plezier zielen, mooi zielen. En nou we dan nog een keer kampioen worden, dat is prachtig. Maar als we maar kans hebben winnen. Ik vind altijd, als je aan het begin van het seizoen beginnen, dan moet je er aan werken dat je kans hebben winnen. Als je kampioen wordt, dan kan je net oud winnen. Dat is het mijn verstandigheid. We hebben hier in een bepaalde wedstrijd gewoon een heleboel mazzelhand. En 30 zwakke dagen, die komen we 30 opvangen. En 30 hebben we uiteindelijk ik mede kampioen worden. We gaan goed en we voeren niet goed, maar je moet ook wat mazzel hebben. Dus dat kan je net uitdwingen. Wat je wel uitdwingen kan is maximale inzet, toewijding en de vergingen, machinaal. En dat je dan ben je normaal gesproken kans hebben. Hè? In je van de 6 en 8 die er elke keer blikken te wijzen, die dan kans hebben. Daarmee bij je. Nou, je dan tot het laatste aan mij strijden. De eerste paar dagen. Nou, dan heb ik een prachtige hierhand. Ja. En dan soms wil je het dan. Maar plaats het is in historisch... Soms weet heel het dan. soms. Soms weet het dan. Nee, maar Sippie, plaats het is in historisch perspectief. Hoe knap is dit? Nog een keer kampioen Ja, bij de ik SKS? vind het vooral in deze tijd, denk ik, dat het heel knap is. Want we hebben het nou de Arune Wiekenschenken van de skippen die onterinnelijk elkaar net meer zo volle. Ze rennen net meer zo volle uit elkaar. Nou, joe het wat meer. Ik vanwege het waar in de wien. Maar dat hebben we de laatste weken als net schenken. Dus het lijkt heel dicht bij elkaar. Je kunt hetzelfde. De Swan die zit nou achterin, die vertelde. Ik wil het wel wezen kind doen. Ja. Maar zit achterin. Jennewoord zit nou net bij de eerste treien, zit middenin. Dus het is heel tijd moeilijker om dus voorin te komen. En om dan nog een keer kampioen te worden. In deze tijd werden skippen optima forma erbij. Liz Allier. Nou, dat vind ik echt geweldig. Echt super. En via het net, Douwe is echt een trendsetter. Ik krijg van hoeveel kilo's best je afval? Nou, dus dat valt wel ta. Maar het is wel een spier worden. Want dan ben je altijd aan het trainen. Nou, weet je, bij Gerard Pietersma, die had bij die in opleiding West, dat precies hetzelfde is. Ik echt zo'n sportman. Dit gaan straks alle scootjes, kippers, want dat weet ik zeker. Oké. Jongens, we pakken even het waakaartje erbij. Want er moet dus nog 1 dag moet er sealed worden. Morgen dus de laatste dag bij Snits. 21 graden. Krijgt 5. En die komt uit het westen. Het zal wel trok in. Het wordt 1 grote ereronde voor die en die bemanning. En over een periode dan hebben we alle hier skippers van die ingevallen wangetjes, alle hier van die spierbundels. Sixpack. Nogmaals, en een sixpack, uiteraard. Nogmaals, Lokwenske, ik jou je honden. Van het Lokwenske, Douwe Visser van Snits is dus de nieuwe kampioen SKS editie 2016. Maar morgen ben we de verzels weer. Nog een keer, maar het Scootjesjournaal, dan vanuit Snits. Doe ik Tierentank, Sippie. Tot morgen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .FRL.